We zijn vandaag te gast in Hengelo bij de Fanny Blam Schoen Games. We gaan zelf eerst met 11 kinderen met diabetes atletieken. En vervolgens gaan we kijken naar een heel groot atletiek toernooi, de Fanny Blam Schoen Games. Ga je mee? Gaan we kijken. Kom. Kort even het programma doornemen. Nou, zometeen is er even de mogelijkheid om een uur of 11:30, dat is over een drie kwartier, dan zijn er lunchpakketjes. Zijn we om een uur of 12 zijn we op het veld. Dan hebben we anderhalf uur de tijd om even de kliniek te doen. En het officiële programma begint om 3:30 met de opening. Zometeen is er even de mogelijkheid lunchpakketten uit te delen. Als er vragen zijn, stel ze gewoon, hè, daar zijn we voor. En iedereen krijgt ook nog een tasje met leuke dingetjes erin. Dit. En dit. We hebben de boel opgedeeld in twee delen. Eerst een gezamenlijke warming-up. Gaan we even wat lopen, wat oefeningetjes doen. Dan wordt de groep opgedeeld in tweeën. Eén groep gaat met Kevin mee, dat is Kevin. En één groepje met Jasper. Dan hebben we vier stationsjes, gaan we een vierkampje doen. Maar lang, loop maar tussen de horde door. Maar je hoeft niks te eten nu, denk ik, hè? Nee, hoeveel? Nee. Een klein hapje? Doe maar een beetje nog. Ja. 0,5, ja. Just for tonight. Just maybe we made it. Sing like you want this. Sing like you want this. Dit is in principe eigenlijk het formele einde van deze kliniek. Nou, ik denk dat heel kort we kunnen samenvatten dat de boodschap zou moeten zijn: iedereen die diabetes heeft, zoveel mogelijk aan de sporten te krijgen. Het helpt je om je bloedsuikers beter te managen. En het is gewoon leuk. Vandaag hebben we een erg leuke dag, denk ik, gehad. En ik hoop dat er misschien een paar blijven hangen in het atletiek. Als dat niet het geval is in het atletiek, dan misschien in het voetbal, of in het zwemmen, of in het paardrijden, of dat wat je leuk vindt. Zoek in ieder geval een sport op die je zelf leuk vindt. Zeg Quint, hoe vond je het vandaag? Leuk. Hoe ging het met je bloedsuikers? Heb je die nog een keertje gemeten of niet? Ik heb maar één keer gemeten. Eén keer gemeten en hoe hoog had je? 7,9 toch? 7,9, oh goed zo. Hey, en deed je ook al wat andere sporten zelf of niet? Nee. Nee, dus voor het eerst dat je wat gaat sporten. Zou je wel op sport willen of niet? Ja. Ja? Wat vind je het leukste? Voetballen of zwemmen? Of...
zwemmen en atletiek, dit dus. Nou, dan gaan we zometeen even samen kijken en dan gaan we eens even kijken wie de beste is. Hè? Zeg, hoe is het vandaag gegaan met je bloedsuikers? Heb je nog gemeten of niet? Van tevoren zat ik heel hoog. Ja, hoe hoog? Weet je dat nog? Bijna 22. Zo, dat is hoog, ja. En tussendoor heb ik nog een keer gemeten. Ja. Dat was na de eerste twee onderdelen. Toen zat ik bij 15. Ja. En op het einde heb ik nog een keer gemeten. Toen zat ik bij 10.